Bij een shitpartij op de Hoge Esch in Jesterwoude is van een beetje een derde vallen. De politie had intussen 3 mensen aangehouden. Hoe de tadracht is nog niet duidelijk. Het slachtoffer is een 51-jarige man uit Jesterwoude. Hij waart om 3 uur in een zwierverwoende voen in een achtertuin. Hij helpt mensen naar bezocht de man te reanimeren, maar hij is op het plak zelfs verstoorn. Tjugen zagen een auto en een bus voortrieden. De politie had 3 mensen oppakt, 2 mannen en een vrouw. De politie heeft natuurlijk nu een ontzettend groot onderzoek opgestart. De forensische opsporing is nu druk bezig met het sporenonderzoek. De tactische recherche is bezig met getuigenverhoren. Over de toedracht kan ik op dit moment inderdaad nog niks zeggen. Maar we gaan deze zaak uiteraard grondig onderzoeken. Dus verslagjouwer Wietse Vellinga is in Jesterwoude. Wietse, wat is er gebeurd? Nou, in elk geval duidelijk is, ik ga een tour van de middag is dat er 2 auto's, een busje en een gewone auto, mooi volle vaart bij het wenhoes waar het al je gebeurd is, voortrieden binnen. Nou, toen hier is gelijk al in de gaten, hier is wat gebeurd. Net eens kind het shitten zelf jet te hebben. Maar nou ja, toen vonden ze de zwierverwoende man, is de politie bellen en met de dood tot gevolg. Wat is er bekend van het slachtoffer? Nog net een heel soort. Het gaat om een 51-jarige inwoner van Jesterwoude. Hij woonde zelf net bij het huis waar er nou uiteindelijk voen is. Maar het meeste weet de politie nog net over hem. Ja, de bewoners van dat huis, hoe had die reageerd? Nou, het is de bewenster zelf die het uiteindelijk de politie bellen had. Hoe het met haar is, weet ik net. Maar ik ga even hier in de buurt omstapt. Ja, en je verneemt het al wel dat mensen heel bot schrokken binnen. Mensen willen ik liever net van radio of televisie interviewd worden. Want ja, je weet maar nooit wat er achter zit bij zo'n shitpartij. Dus je kan wel zeggen dat de buurt schokt is. Ja, dan nog even hoe de vertochten die het onhouden binnen. Wat weten we daarvan? Nog net een heel soort. We weten dat het om 2 mannen en een vrouw gaat. En zij binnen onhouden in de jeder opnemende bestelbus en auto die het jongen winnen. En het is vrij rap na het incident binnen die onhouden. Maar via de personalia hebben we nog net.